Op basisschool De Lier zijn de leerlingen na de carnavalsvakantie gestart met het project JELO, Beleven van onze planeet. De projectlessen werden woensdagochtend afgesloten bij de Weverlose Schans in Merselo. JELO bestaat ongeveer uit 6 projecten per jaar. En dan doen we 6 weken over 1 project. En we hebben dus met groep 1-2 zijn we vooral bezig geweest met seizoenen en met het weer. Zijn we met 3-4. Met 4-5-6 zijn we bezig geweest met water. Wat er allemaal met water. Dat ons Nederland ook veel van water, maar ook de wereld. En zo met groep 7-8 de wereld eigenlijk, zeg maar. Onze wereldbol. We hebben vooral het weer in de gaten gehouden. Nou, en we hebben het hele afwisseling van het weer gehad. Want we hebben sneeuw gehad, we hebben hagel gehad, we hebben regen gehad, we hebben mist gehad, we hebben het zonnetje nu. En in de wolken, dat ze naar de wolken kunnen kijken. Donkere, lichte wolken. Hoe ontstaat regen, hoe ontstaat hagel, hoe ontstaat sneeuw. Die dingetjes eigenlijk. En speciaal voor deze afsluiting had Fanfare Sint-Oda uit Merselo een aantal workshops opgezet. Dat hebben we in samenwerking gedaan met een aantal docenten die ook verbonden zijn aan Sint-Oda. Maar ook met een heleboel vrijwilligers van Sint-Oda die dus hier op hun of vrije dag of vrij hebben gepakt van hun stage of niet naar school gingen. Ja, ons komen helpen om deze kinderen lekker te laten muziek beleven. Sint-Oda werkt al jaren samen met De Lier. En die samenwerking is eigenlijk heel fijn en prettig tot stand gekomen. En dit jaar hebben we er een andere draai aan gegeven. Doordat ik er nu 6 weken op een rij elke week ben. Waardoor ik meer het gezicht ben. Ze me beter herkennen en niet denken, oh wie was die mevrouw ook alweer die hier iets leuks komt doen. Ja, we hebben trechters met een hele lange pijp eraan, met een mondstuk. Daar kunnen ze zelf geluiden maken. We hebben aan de andere kant hebben we het dansen op muziek. We hebben een workshop met blokfluiten en daar geluiden van de aarde namaken. We hebben de workshop met regengeluiden maken. En we hebben er nog eentje met zo'n hele lange toeter met hoog- en laaggeluiden maken. Ja, Sint-Oda krijgt zo'n bekend gezicht dan bij de kinderen. En ja, hopelijk plukken jullie er dan de vruchten van. Nou, ik merk het nu al. Een paar weken terug hadden we Merselo maakt muziek. Allerlei optredens die ze mochten doen. Daar stond al een blokfluitgroep van ons te genieten. En die papa's en mama's in de zaal ook. En dat is eigenlijk waar het ons om gaat. Dat we zien dat ze genieten van muziek. Hoe dan ook. Want dat is het belangrijkste. Dat gebeurt hier wel vandaag, toch? Nou, ze genieten volop. Ik stond zelf net de workshop te geven en ik zag ze echt volop genieten. En dat is het belangrijkste. En dan in deze omgeving dat mogen doen met dit weer. Het kan niet mooier.